Welcome, Waterman mensen. Waterman mensen. Welkom. This week is van 25 tot en met 25 tot en met 31 mei. Nou, in deze week, jullie moeten best wel recognize en zien wat komt op in deze week. Is dat er is heel veel conflict surrounding family. Heel veel van jullie dat hebben relatie met een boodschatter persoon. Je gaat even recognize dat deze persoon is niet boven water. Oké? Heel veel van jullie Waterman mensen komen achter iets over een Ram en een Leo. En deze Ram en Leo mensen, dat die hadden data en informatie access. En deze data en informatie dat deze mensen gedragen is niet van ze. Deze mensen hebben gekopieerd en om de familie data en informatie. Oké? Dus is Waterman is altijd over. Als je bent aan onderzoeken, het is goed om te luisteren naar de Waterman informatie. Omdat Waterman en steer hebben mee te maken met de organisatie institution. Dus het is goed altijd te zien wat komt op in de tweede huis en wat komt op in jullie huis. Omdat de 11e huis is voor jullie Waterman. Nou, eind is hier en jullie Waterman, Cancer, of behind of some sort of short-term contractual overeenkomst voor een tweeling en een Leo. Jullie Waterman nou komt achter en recognize dat een tweeling en een Leo gebruik document en informatie. Dat was niet van ze of access document en informatie. Heel veel van jullie Waterman mensen dat hebben issues en problemen mee te maken met mensen van een andere plaats of een andere city. Je komt achter en krijgt data en informatie en krijgt inzicht en recognize dat een boodschatter en een leier en de waarheid niet gesproken. Dus dit is een serious issue dat gaat even opkomen waar mensen krijgen inzicht en recognize wat er gebeurt. Dus heel veel van jullie Waterman mensen nou recognize dat een Leo een Ram in another land of another plaats, omdat ik zit in de huis van de 9 huizen. Je hebt data en informatie gekregen over deze mensen, een weeskool, een Leo en de Ram. Dat deze mensen data en informatie, deze mensen had iemand onder data en informatie zitten gebruiken en onder family data en informatie. Dus jullie Waterman mensen krijgen inzicht en recognize. Als je bent een onderzoeker, je gaat nou recognize dat deze mensen hebben data en informatie van iemand anders. En zo is de trek is in Nederlands gekomen. Je hebt mee te maken met een Leo en de Ram in het buitenlanders. Dat kunnen best wel belastinggeld uitkrijgen en deze mensen gebruiken onder family data en informatie. Mensen ook krijgen inzicht en recognize wat deze mensen heeft gedaan. Als we bekijken de energie, de twee van Pentacles, heel veel mensen moet some sort of a financial beslissing maken voor zijn family. In deze week, je ziet dat energie van de twee van Pentacles komt op. En mensen krijgen een inzicht dat een family, nou, some sort of a beslissing, omdat mensen recognize dat een family kunnen worden, was geld en dat moet naar een family, was niet naar een family gegaan en recognize dat iemand anders of meerdere mensen het geld genomen dat de family moet uitkrijgen. Okay? Conflicts met een tweelingpersoon is now over. Eind omdat mensen recognize dat a tweeling person create some sort of an illusion and a tweeling person have create competition around Juli. Dus as you recognize the energy from the competition is now over.
Dus we gaan even kijken. Heel veel van jullie gaat nou inzicht krijgen over Iran. Heel veel van jullie zit en neemt de tijd en zit te bekijken Iran. En hebben heel veel wetenheid over Iran nou. Als we bekijken die energie van de tweede huis. Tweede huis heeft mee te maken met financiële situatie. Heel veel van jullie Waterman mensen gaat nou recognize dat Ram had heel veel geld gekregen. Ram creëert heel veel illusion surrounding en on the family en krijgt heel veel geld dat ze niet hadden moeten hebben. En nou, jullie Waterman mensen gaat even keihard terug naar de Ram om de geld terug te krijgen. In de huis van vrienden en kennis, social media. Jullie Waterman mensen moeten een beslissing maken om soms soort van conflicts te behandelen. Jullie Waterman mensen komen nou achter dat een stier en een tweeling creëer some sort of a financial illusion surrounding jullie Waterman mensen. En jullie wil daar uitkomen, oké? Omdat there is huge conflicts met sommige van jullie Waterman mensen en een tweeling. En je wil deze issue tot een einde brengen, oké? In the family, the competition and the conflicts is now over. Problematic situatie in the family is now over. En je stond stevig in je schoenen om deze conflicts, omdat er was heel veel conflicts, heel veel competition surrounding a family and chaos with a family. Of voor sommige van jullie chaos met een crave dat creëert heel veel chaos is nou tot een eind gekomen. Als we bekijken vrienden en kennis, heel veel van jullie Waterman mensen dat hebben vrienden en kennis, dat is een Leo of een tweeling. Je komt nou achter dat deze mensen hadden niet de waarheid gesproken en je komt achter dat deze mensen hadden een familie en onder familie data en informatie gekregen om in Nederlands terug te komen en jullie Waterman mensen nou krijg inzicht en recognize dat je een Leo en een tweeling en de waarheid niet gesproken en gedragen en onder family documentatie en informatie. Hier in de energie van de huis van de dagelijkse situatie, dus het huis van de maagmensen. Heel veel van jullie ook komen achter dat de maagpersoon gedragen documentatie en informatie van een Stenbosch familie. Mensen ook krijgen inzicht en hebben heel veel gewetenheid en recognize dat een maagpersoon had de waarheid niet gesproken. Een maagpersoon had documentatie en informatie van een Stenbosch familie. Deze persoon was niet van op de hoogte dat deze maagpersoon had gedragen hun data en informatie in Nederlands terug te komen. Dus dat is voor sommige van jullie. Voor sommige van jullie, er is heel veel conflicts, omdat sommige van jullie recognize dat een boodschap person en een Leo had de waarheid niet gesproken en heel veel geld genomen wat een familie moeten had gekregen. Conflict en situaties surrounding. Heel veel van jullie hebben mee te maken met een Ram en een Leo persoon. De logens en deceptiveness van documentatie en informatie van deze mensen. Dat deze documentatie en informatie van deze mensen is niet gebaseerd op feiten. Dan mensen gaan nou bekijken de energie van de 7 house. De 7 house is over conflict situatie with a conflict over a family data en informatie over a family. Hebben heel veel conflict surrounding oneerlijkheid waar a family daar is chaos that was created around a family en nou mensen krijgen inzicht over deze family. En heel veel van jullie dat is getrouwd krijgen conflicts en je huwelijks en het conflicts heeft mee te maken met geld. Dus wees voorzichtig. Dus hier zien wij een situatie, een problematische situatie dat heel veel van jullie Waterman mensen krijgen conflicts met de family over geld en zeer emotioneel uitbarsten in deze weken.
Also we kijken de energy Waterman that is in relatie met Scorpion of is getrouwd met Scorpion of have some sort of a connection met Scorpion. Heel veel van jullie Waterman mensen gaat recognize that the ouders voor een Leo is a Scorpion. And je gaat nou recognize that there is a Leo en deze tweeling gedragen aan de informatie en data en mensen, jullie Waterman nou recognize dat de ouders voor een Leo is Scorpion. En je gaat dat contractual overeenkomst wat dat Scorpion en dat Leo hebben, je gaat het beëindigen en cancel dat data en informatie. Dus heel veel problematic situaties surrounding a Scorpion family. En de eind voor een Scorpion family, omdat deze Scorpion family kunnen zijn kinderen dat is een Leo, some sort of informatie en documentatiegever. Dat was niet gebaseerd op feiten, omdat deze documentatie en informatie was gekopieerd. En heel veel van jullie gaan recognize dat een boodschapperpersoon van hoofdusers had documentatie en informatie gegeven aan een Leo. En heel veel mensen recognize dat informatie of documentatie dat de Leo heeft gedragen is niet gebaseerd op feiten. Het is niet van dat soort of een situatie waar een Leo hebben documentatie en informatie dat is voor een Steenbok family. Dus dit komt op omdat in the house of the Steenbok mensen recognize dat deze Steenbok family was niet van op de hoogte en ken deze persoon niet. En deze persoon zit om te zeggen, oh ik ben familielid van deze persoon en mensen recognize dat is niet waar. Omdat deze family ken jullie niet, oké? There is chaos surrounding and mensen gaan recognize dat a boodschapper person had access data en informatie. En mensen recognize dat deze person access data en informatie van een andere family. Dat was niet van op de hoogte. En hebben gebruikt deze family data en informatie. Dus heel veel corruptie met data en informatie. En die recognize dat een boodschapper zit hier achter. Dus hier op de workflow sommige van jullie kunnen recognize dat er is heel veel leugens, communicatie tussen een vis en een tweeling. Dat een vis en een tweeling had de waarheid niet gesproken op de workfloor en dat komt uit. In jullie huis water van mensen, je komt in family issues, problematic situatie met relatie, huwelijks, emotional situatie. Dat jullie komen in deze week. Heel veel van jullie behind some sort of a contractual agreement met een tweeling. Heel veel van jullie gaat nou inzicht krijgen over wat speelt. Dan we gaan even bekijken de 12 house. De 12 house heeft mee te maken met karma. Karma met een tweelingman is nou over. Het is zoiets als jullie, wat met mensen en een tweeling. Man of vrouw had some sort of a karma. De Scorpio komt tot een eind. Omdat jullie nou gelijk inzicht dat het is tijd om uit deze huwelijk of relatie met de tweelingman uit te komen of problems en issues, conflicts dat de tweelingman had gecreëerd voor jou was gebaseerd op karma en this karma is now over. Nou, ik hoop dat dit helpt jullie. This week voor jullie is over conflicts met anderen. Maar het is meer of emotional situatie met familielid en dat soort van situatie. Namaste, tot volgende week.